Yeah, yeah, Bonsi Miles. Komt daarbij. Pas bien, pas bien. 3 jaar. Iedereen. Ze hebben het weer gedaan. Of voor iedere Macamba of Antilliaan. Hey. What? Miles Café is geïnspireerd door Miles Davis. Studenten, chollers, intellectuelen, je komt ze er allemaal tegen. In het gezellige strijd voor Curaçao. Lekker zeg! Waar er altijd wat te beleven is. Ze geven die feestjes met die jazz-style flavors. Wekelijks optredens, altijd iets meesterlijks. Een soort witchesbrew van de Bezemwitch. Karikaturen achter de bar die je terugziet in tekenstrips. Even serieus, is nu zeker een begrip. Of het nou Hans, Martin of Renéetje is. Nooit hebben ze een scheef gezicht, altijd zijn ze streek met dit. Bar service mega quick en ook nog turntable is. Meestal is de play bezet, niemand houdt zijn evenwicht. De sfeer spreekt voor zich, dit is wat het leven is. Mensen komen samen, heeft het glas onder het schemerlicht. Eén ding wat zeker is, dat iedereen tevreden is. Geen geëgetrip, lekker pikkie of een feminist. Je regelt nog een chick, al ben je lelijk of dik. Miles Café is de shit, iedereen weet van dit. Prik een balletje of neem een soepel, ben je veganist. Miles Café is de spot waar ik op hoek. Goeie muziek, koud bier, het is een top kroeg. Je vindt me hier met mijn vrienden tot 's ochtends vroeg. Genoeg is niet genoeg, ik blijf drinken tot ik kotsen moet. Miles Café is de spot waar ik op hoek. Goeie muziek, koud bier, het is een top kroeg. Je vindt me hier met mijn vrienden tot 's ochtends vroeg. Genoeg is niet genoeg, ik blijf drinken tot ik kotsen moet. Yeah, 3 jaar, Miles Café. En yo, hey, Palmesa. Yo. En nog 300 jaar erbij. René, Martin, Hans, oh, and another one, yeah, and another one. Nog eentje voor mij, en voor iedereen, yeah, deze is voor mij. Hey, even rustig blijven.